Hallo, hartelijk welkom bij deze video. We gaan laten zien hoe je off-grid kunt staan, of hoe je vrij kunt staan, of anders gezegd, hoe je onafhankelijk van walstroom kunt staan. En we gaan laten zien wat daar allemaal voor nodig is. Nou, we beginnen deze video in Hengelo bij Caravan Camper Comfort. Jeroen, leuk dat we hier weer mogen zijn. We gaan vandaag dus het onderwerp off-grid staan behandelen. Nou, jij weet er alles van. Jij gaat ons van alles vertellen en laten zien. Maar eerst wil ik even weten, wat is nou precies off-grid staan? Off-grid staan houdt in dat je met je camper een plekje uitzoekt wat je leuk vindt en vervolgens onafhankelijk van de paalstroom kunt kamperen. En paalstroom, dat is dus gewoon de stekker erin? Wat je normaal doet op de camping, ja. Je ziet hier een aantal componenten op de tafel liggen die je nodig hebt voor off-grid kamperen. Waaronder een accu. En die accu, dat is je stroombron, die uiteindelijk je camper voorziet van stroom. Nou zie ik twee formaten staan. Wat is het verschil, behalve dat de ene groter is dan de andere? Dat heeft te maken met de inhoud van de accu. De bovenste is een 100 ampère uur, de onderste is een 150 ampère uur accu. Ik heb er nog een hele kleine, 1 ampère accu. Nou, dit is een sleutelhanger, hè? Dat klopt. Ja. Oké, dus dat is de accu. Die heb ik sowieso nodig. Ja. Oké, wat heb ik nog meer nodig? Om die accu bij te laden heb je een aantal manieren van bijladen. Dat is als je rijdt met de auto. Daarvoor heb je een laadboostertje nodig. Als je stilstaat met de auto en je hebt een zonnepaneel op je dak, heb je een MPPT-regelaar nodig. MPPT-regelaar? Dat is een omvormer die van de zonne-energie accu-energie maakt. Om het zomaar uit te drukken. Ja, dus dat zit tussen je zonnepaneel en de accu in, zeg maar. Precies, ja. Ja. En die laadbooster die wordt dan gevoed door de dynamo van de motor? Als je de auto start, dan wordt die laadbooster zorgt er dan voor dat die accu mooi gelijkmatig geladen wordt. Ja. Is het belangrijk om een laadbooster te hebben of kan ik ook zonder? Je kunt wel zonder, maar het is wel wenselijk. Ja, maar er staat nog meer. Je ziet onder andere hier natuurlijk een omvormer. En die maakt van de accu-energie, de 12 volt, zeg maar, maakt die 230 volt voor in je camper. En als die 230 volt heeft gegenereerd, kun je dat combineren met de huidige stopcontacten in je auto. Dus als die een keuze kan maken tussen de walstroom, paalstroom zeg maar, en de omvormerstroom. Dat betekent dus dat als de omvormer aanstaat en ik stop apparaten, huishoudelijke apparaten in het stopcontact, dat ze het dan gewoon doen? Precies. En staan ze beide toevallig gelijkertijd aan, dan geeft die vaak in dat geval de walstroom voorrang op de omvormerstroom. Maar dat ligt ook aan de montage. Ja. En dan zie ik hier nog iets staan. Dat is een laadbooster. Oh, dat is ook een laadbooster. Allebei zijn een laadbooster. Ja, twee typen. Ja. En zo'n omvormer, ik zie hierop staan 2000 watt. Wat betekent dat precies? Dat die maximaal belast kan worden met 2000 watt aan apparatuur. Dus een koffiezetapparaat bijvoorbeeld, heeft 1200 watt heeft die nodig. Verbruikt die eigenlijk. Dan heb je nog 800 watt over voor andere zaken, zeg maar. Om dat gelijktijdig te doen? Om dat gelijktijdig te doen, ja. Ja. En hoe bereken je nou welke je nodig hebt? Want er zijn natuurlijk ook grotere nog of kleinere. Ja, dat is ook een beetje afhankelijk van de bron, dus de accu. Deze accu's die hier staan, die kunnen continu 2500 watt maximaal leveren. Dat betekent dat je ook de maximale grootte van de omvormer die je kunt gebruiken, is dan ook 2500 watt. Daarnaast moet je kijken in de camper, wat gebruik je? Een koffiezetapparaat is een goed voorbeeld, of een föhn, die zijn vaak zo rond de 1400-1500 watt. Een senseotje of een espressootje zit vaak van 1500-1600 watt. Zit die. En dat is vaak apparatuur die je aan boord hebt. Dus als je dat soort zware componenten gaat gebruiken, dan moet je naar een zeg maar 1500 tot 2000 watt omvormer. Doe je alleen maar fietsaccu's laden bijvoorbeeld, dan heb je veel minder nodig. Dan kun je met een 700 tot 1000 watt wel terecht. Ik wil je net niet onderbreken, maar ik wil toch nog even weten, waarom liggen hier twee laadboosters? De ene is 30 ampère en deze is 25 ampère. En wanneer kies je welke? Dat heeft een klein beetje te maken met het type EBL wat in je auto zit, je elektroblok. Oké, wat die aan kan. Een elektroblok, dat kan ik me nog herinneren van een vorige keer, het elektroblok is het apparaat wat de hele stroomvoorziening in je camper regelt. Het hart van de camper, zeg maar. Hè? Dat klopt. Maar het is meer een aansluittechnisch verhaal dan de waardeherkenning daarin. Het heeft niks te maken met de dynamo van je auto? Nee.
Oké. En dan zie ik hier twee accu's staan, of eigenlijk dus drie. Maar ja. Je zei deze is 100 ampère uur, moet ik zeggen, hè, officieel. En deze is 150 ampère uur. Ja. Welke moet ik nou kiezen? Ik vind de 150 ampère uur een hele mooie waarde, eigenlijk. Al die 150 ampère uur in die accu bij lithium kun je gebruiken. Dat is wat anders dan bij conventionele accu's, de loodzuuraccu's. Daar kun je ongeveer de helft van gebruiken. Oké, maar dat zit meestal, als je een camper koopt, zit er natuurlijk al een huishoudaccu in, hè? Dat klopt. Maar als ze half leeg zijn, daarna moet je ze weer opladen, omdat je ze anders niet kunt gebruiken. Dan daalt de spanning te ver weg. Dus deze gaan langer mee, zou je eigenlijk kunnen zeggen? Ja, deze blijft, die houdt zijn spanning vast helemaal tot op het eind. Je kunt eigenlijk alles gebruiken wat in die accu zit. En 150 ampère uur, door een simpel rekensommetje, kom je uit op 300 ampère uur in loodzuur. Oké, dus als ik eigenlijk zeg van ik zou deze vervangen door gel-accu's, dan heb je twee keer zoveel accu zitten met dezelfde capaciteit. Ja, 2,5 tot 3 keer zelfs. Ja, ook met gewicht, hè, natuurlijk. Dan ga je naar 70 kilo toe. Ja. Ja. Je zei net, die accu die gaat natuurlijk op een gegeven moment leeg, dan moet er weer bijgeladen worden. Dat kun je doen tijdens het rijden, zei je. Je kunt het doen door dan wel even aan de walstroom te gaan hangen. Maar je kunt het natuurlijk ook met dat zonnepaneel doen. En wat voor zonnepanelen heb je dan? Moet je dat op je dak plaatsen van je camper? Of heb je losse zonnepanelen? Ja, je kunt kiezen zeg maar, voor plaatsing op het dak. Als je die ruimte hebt. Dat is een beetje afhankelijk ook van de dakluikjes op de camper. Of je kiest ervoor om een zonnepaneel te nemen die je zelf neerzet naast de camper. Dat is een keuze. Ja, nou die hebben wij allebei. Hè. Mensen weten dat. We hebben een dakzonnepaneel en een vouwbaar zonnepaneel. Ja. En dat wil ik wel eventjes toevoegen. Wij doen dat ook voor de winter. Omdat in de winter de zon natuurlijk niet heel erg hoog over de horizon komt en daardoor minder kracht kan leveren op het zonnepaneel op het dak. En een vouwbaar zonnepaneel kun je natuurlijk in een hoek zetten. Dat klopt, die volgt je rendement. Ja, dat klopt. Ja. Ja. Dus het, eigenlijk even samengevat, hè. Wat heb je nodig om off-grid te staan? Als ik het niet goed zeg, moet je me inbreken, hè. Dan moet je me verbeteren. Je hebt in ieder geval een accu nodig, dat is punt 1. Je hebt een omvormer nodig om 230 volt te kunnen creëren precies. In je camper. Ja. Je hebt een luxe, dat is eigenlijk de walstroomschakelaar, die automatisch regelt dat je stopcontacten het allemaal doen. Precies. Je hebt, als je kiest voor een dak- of een vouwbaar zonnepaneel, heb je in ieder geval die MPPT-regelaar nodig. Om de stroom van het zonnepaneel op een goede manier in de accu te krijgen. Ja. En jullie adviseren ten sterkste om een laadbooster erbij te nemen, want dan wordt je accu op de goede manier en ook zo snel mogelijk geladen vanuit de dynamo, dus tijdens het rijden. Ja, met name in combinatie met het team. Ja. Ja. Nou sta ik off-grid, ik ben lekker mijn elektrische pannetje aan het koken. De accu die loopt dan vrij snel leeg. Kan ik dan ook al tegelijkertijd het zonnepaneel aansluiten, zodat die ook alweer direct aan het bijladen is? Ja, zeker wel. Dat staat onafhankelijk van elkaar. Je kunt ontladen en laden tegelijk, dat is geen punt. En het systeem regelt zelf wel waar de energie naartoe loopt. Dan wel naar de verbruiker, dan wel naar de accu, ja. De stroombron. Oké. Okay. Nou, even uit mijn hoofd wat wij in de camper hebben. Dat is volgens mij de 150 Epsilon. Dat klopt. Die zit onder de stoel, dus die kan ik niet laten zien. Nee. Wij hebben een omvormer van 1600 watt. Ja. Even uit mijn hoofd, dus ik kan maximaal 1600 watt tegelijkertijd laten draaien. Continu. Ja. We hebben een pannetje van 1500 watt, dus dat gaan we straks later in deze video laten zien, dat die dus rustig kan draaien daarop. Ja. We hebben ook een laadbooster en we hebben een vouwbaar zonnepaneel. Volgens mij hebben we de 7515 van Victron erin zitten als MPPT-regelaartje. En natuurlijk de walstroomschakelaar. Ja. Kan ik allemaal wel even gaan laten zien. Goed, nou hebben we het over off-grid staan. Ik heb eigenlijk nog wel een goed argument om hiervoor te kiezen. Want ook als je op camping staat, kan dit natuurlijk heel erg van pas komen. Onze ervaring is de laatste tijd dat je op campings vaak extra moet betalen voor stroom. De energieprijzen zijn natuurlijk hoog geworden. Ja. Je betaalt vaak een bedrag per nacht. Het kan soms wel oplopen tot 5, 6 euro per nacht. En als je de mogelijkheid hebt om op een camping of een camperplaats te gaan staan, waarbij je geen stroom hoeft af te nemen, laat maar zitten die walstroom, dan kun je gewoon zelf in je stroom voorzien natuurlijk. Ja. Ja. Kun je nog meer voorbeelden bedenken waarom je off-grid zou met dit systeem zou gaan staan? Nou ja, kijk, mensen die gaan rondtoeren en die zien mooie plekjes, bijvoorbeeld in Scandinavië, en die denken van, hé, daar gaan we staan. Gewoon op vrijwillige basis bij een meertje bijvoorbeeld. En dan is het makkelijk dat je alles bij je hebt en dat je alles weer bij kunt laden tegelijkertijd. Mits er natuurlijk voldoende zon is. Heb je accu leeg, dan moet je of gaan rijden met die auto of je moet naar de walstroom toe. Volgens mij zijn we er bijna doorheen. Nog één vraag. Kunnen mensen hier zo terecht? Ja, mensen kunnen hier gewoon vrijblijvend een afspraak met ons maken. Onder het genot van een kopje koffie geven wij de uitleg. En wat off-grid precies betekent, wat het inhoudt en wat het kost. En dan kun je door mailen of bellen of
kun je dat doen? Ik vind het een duidelijk verhaal, Jeroen. Nou weet je dat wij natuurlijk hier niet zomaar een promotiefilmpje komen maken en dan zonder een aanbieding naar huis gaan weer. Dus wij vragen jou eens, wat biedt Caravan Camper Comfort aan de kijkers van Camper TV aan? Voor jullie kijkers hebben we een leuke actie en dat is natuurlijk de laadbooster. Iedereen die hier een opdracht plaatst via Camper TV krijgt van ons gratis de laadbooster. Kijk, nou dat is niet verkeerd. Dan heb ik misschien ook nog wel een leuk idee. Deze 1 ampère accu, wat natuurlijk flauwekul is, het is gewoon een sleutel hangen. Ja. Maar ik denk dat als wij mensen tegenkomen onderweg, dat het wel leuk is als ik zo'n sleutelhangertje geef. Ik neem er een paar mee als je het goed vindt. Natuurlijk. En dan gaan we die aanbieden aan onze kijkers. Maar alleen als ze nog niet het pakket hebben. Hè? Uiteraard. Wij gaan op weg met de camper en blijf hangen in deze video. Want we gaan nu dus laten zien wat je allemaal kunt doen met dat off-grid pakket. Het is een prachtige dag vandaag. Dat betekent dat we heerlijk buiten kunnen gaan koken en eten natuurlijk. Nou, wat ben je allemaal aan het doen? Je bent aan het snijden, zie ik. Ja, ik ga spaghetti maken en daar doe ik verse groenten in. Want dat vind ik toch echt wel het lekkerste. En als ik jou er altijd van zie smullen, denk ik dat jij dat ook het lekkerst vindt. Zeker. Maar ja, dan moeten we dus eerst even allemaal gesneden worden. En dan moet het gebakken worden. En dat gaan wij doen in onze elektrische pan. Nou, we hebben natuurlijk geen stroomaansluiting hier. We staan hier op een dagrecreatieterrein. En dan komt het natuurlijk heel goed van pas dat je dat allemaal zelf aan boord hebt. Deze pan, dat is een elektrische pan en die heeft een vermogen van 1500 watt. Onze omvormer is 1600 watt, dus dat moet genoeg zijn. Voordat Wilma de groente in de pan gaat doen, zal ik eerst nog even laten zien wat er op de app gebeurt, want dat is het leuke namelijk. Met die Super B krijg je ook een app en dan kun je precies aflezen hoe de status is. Op dit moment zie je dat onze accu 100% is. Nou, volle bak dus. We gaan nu de pan aanzetten. Ja. En dan ga ik jou je gang laten gaan. Ja. Ik zet hem eerst maar eens even op 4. En dan kijk ik gelijk even wat gebeurt er. Nou, ik zie dat hij al 81,8, nee wat zeg ik, al over de 100 ampère aan het verbruik is. Dus 140. Ja, en ik zag hem ook al van 100 naar 99 schieten. Ja, maar goed, zo'n pan, het is natuurlijk ook bijna het maximum wat we kunnen gebruiken. Ja. En eigenlijk als je zo dit anderhalf uur zou doen, dan is dus de accu leeg. Dan is de accu leeg. Ja, maar goed, okay. Dit duurt geen anderhalf uur. Nee. Dit is met een. Ik ben even iets dichterbij gaan zitten. Want roeren en snijden, dat was de afstand net even iets te groot voor. Nou. We beginnen met de uitjes. Nou. Dan weten jullie ook straks wat ik allemaal in een verse spaghetti doe. Ja. Nou, ik laat je even alleen. Dan ga ik in de tussentijd even laten zien hoe het bij ons allemaal in de camper ingebouwd is. Ja, doe dat maar. Ik rijd me hier wel mee. Oké. De meeste spullen zitten bij ons ingebouwd onder de bank. Een gedeelte zit onder de passagiersstoel. En dat is in ieder geval de Super B accu. En was die maar zo klein als deze. Maar dit is dan even het voorbeeld. En de MPPT-regelaar voor het zonnepaneel. Ik zal de kussens even aan de kant gaan schuiven en dan kan ik even laten zien wat er precies allemaal in die bank zit. Dit is de Samlex 1600 watt omvormer. Hier zien we de wandstroomschakelaar. Die zorgt ervoor dat dus de wandcontactdozen automatisch allemaal spanning krijgen als we vrijstaan. Dit is de gewone lader, zeg maar, van de camper. Als we aan het stroom hangen, dat hij hier gaat laden. Dit is gewoon een aansloot, sluitdoos. En dan zien we hier de zogenaamde EBL zitten. En de EBL, dat is dan dat elektroblok. En die zorgt er dus voor dat ja, het hart van de camper, dat alles van de juiste stroom wordt voorzien. Dit is een aardlekschakelaar. Mocht je eens een keer helemaal geen stroom meer hebben in de camping, dan zoek altijd even naar je hoofdschakelaar, want grote kans dat die omgeschakeld is, dat er een sluiting is geweest, kun je hem gewoon weer omzetten. In de meeste gevallen heb je dan weer stroom. Behalve de app hebben wij ook een display in de camper zitten. Daar kunnen we ook alles op aflezen. Je ziet dat hij nu bijna 116 ampère aan het onttrekken is van de accu. Dat komt natuurlijk door die pan die aanstaat. En aan de linkerkant zie je het percentage. We hebben nu nog 94% accu over. De accu moet natuurlijk weer worden opgeladen en dat ga ik doen nu met de wattstoende, het zonnepaneel. Het is een paneel van 200 watt. Nou, de zon die schijnt lekker, dus ik ga hem neerzetten. En dan gaan we kijken of we nog weer een beetje energie terug kunnen winnen in de accu.
En deze stekker gaat naar de aansluiting en die hebben wij aan de binnenzijde zitten. We hebben een heel mooi plat snoertje, dat gaat door de voordeur heen aan de zijkant. Zo, en dan kan de deur gewoon dicht zonder dat je het snoertje verder helemaal plat drukt. En dan gaat hij met deze aansluiting. En nu is hij aan het laden als het goed is. Ja, dit is gaar. Nu gaat de saus erdoor. De spaghetti is bijna klaar. Gaan we lekker smullen. Maar dat laten we niet zien, want jullie hebben het zo vaak zien eten. Het zonnepaneel staat lekker te draaien en ik zie op de app dat we inmiddels 15 ampère alweer aan het bijladen zijn. Dus dat gaat lekker snel. De accu staat nu op 80%. Dat betekent dat het koken van Wilma heeft 20% accu gekost. Dus eigenlijk helemaal nog niet zoveel. We hebben nog genoeg over. Ja, en als die zon zo lekker blijft schijnen vandaag, dan duurt het niet lang meer. En dan heb ik de accu alweer helemaal vol zitten. Dit was natuurlijk maar één voorbeeld, maar er zijn veel meer toepassingen denkbaar. Denk maar eens aan je fietsen opladen of water koken of koffie zetten in de camper. Je telefoon, je laptop, de lampen. Eigenlijk alles wat je thuis ook doet, kun je gewoon op deze manier ook in de vrije natuur doen. Ja, tot zover deze video dan. Hopelijk vonden jullie het leuk om naar te kijken. Wil je meer informatie, dan kun je even terecht bij Caravan Camper Comfort op de website. Ik zet de link even onderaan in beeld. Je kunt daar informatie krijgen, je kunt een prijsopgave krijgen, je kunt ze mailen, je kunt ze bellen. En ze staan altijd voor je klaar om je van informatie te voorzien. Eén ding moet ik nog kwijt. Wilma had heerlijk gekookt, we hebben lekker gegeten. We zien jullie gauw weer terug bij Camper TV. Tot ziens. Doei.